Hey Joost, ik dacht ik zal eens even een video maken van hoe ik een stad op zou zetten. Ik heb het spel op pauze staan. De map is Grand River. Hier zie je de rode streep. Ik laat hem even op pauze staan om het eerste deel te kunnen bouwen. Laat ik beginnen met een stukje driebaans. Nee, laat ik het anders doen. Ik pak een vierbaans gewone weg en die leg ik hier tussen. Dan ga ik uitbreiden in deze richting voor een lengte van 40, zoals je ziet. En dan, nou, laat ik maar 30 doen deze kant op. Nog een keer. En dan nog een keer. En nog één keer. Omdat hij nu toch op pauze staat, maakt dit niet uit. Dus ik kan hem gewoon even bebouwbaar maken en hier wat commercial doen. Dan ga ik alleen, omdat dat te dicht bij de snelweg zit, die aanzetten en dat wat bij de snelweg zit even weghalen. Net als, zoals ik je gisteren heb laten zien, deze stukjes, zodat ik ook nog kan uitbreiden eventueel. Hier ook, hier ook, hier ook. Hier ook en deze. Nu ga ik de andere kant op met dezelfde weg maar even. Ook voor de symmetrie, dat is wel aardig. 40 stuks. Hetzelfde gebiedje. Dus 30. Even een blauwe puntje opzoeken. Daar is die. 30. Blauw puntje. 30. Nog een. Hop, voor 30. Je ziet dat ik wel hier wat meer ruimte overlaat. Dat is voor als ik ga uitbreiden, dan kan ik de snelweg doortrekken. Dat ik niet met gewone weggetjes hoef rekening te houden. En nu zal ik hier even met de District Zoning Tool industrie van maken. Laten we dat even zo doen. Dan hoef ik de dingetjes ook niet weg te halen, die verlengingen, weet je wel. Dus hop. Hop. Nou zal ik de elektra aanleggen met die dure powerplant. Oh, per ongeluk gezoomd. Dus die zet ik hier neer. Ik ga naar het water kijken. Inland. Die ook gelijk even water aanleggen. Hop, hop, hop. Die pak ik zo, omdat ik dan heel precies kan kijken waar ze overlappen. Dan pak ik deze ook. We horen hem nou wel fijn klingelen, maar we hebben nog geen waterpomp. Dus die ga ik eerst even neerzetten. Nee, het water gaat de andere kant op, dat is grappig. Gelijk maar even twee. Hop, hop. Aangesloten meneer. Even kijken, wat hebben we meer nodig? Volgens mij niet. Dit is ongeveer het maximum waarmee ik zou beginnen. Ik hoorde jou zeggen vanmorgen dat je gaat wachten totdat je wat meer hebt neergelegd. Maar dit is ongeveer de maximale maat waarmee ik zou beginnen. Zeker als je een stad hebt die je zelf moet betalen. Dus daar gaat hij. Hoppakee. Eens kijken wat ze gaan doen. Ik zal hem even wat sneller zetten. Oh ja, ik vergat deze nog. Ik hoop dat je het nog weet, maar deze kun je allemaal op 12 zetten.
Oh, dat is iets te veel. Daar worden ze niet blij van. Oké, dat is het. Wat ik nog vergeten ben, is te zorgen voor vuilopruiming. Daar zal ik deze keer een mooi bochtig zandweggetje voor nemen. Hop, deze kant op. Laten we maar eens in 2 van die dingen neerleggen. Hoppakee, zie je, ze beginnen gelijk met de vuilniswagens. Ik zal er voor de zekerheid aan deze kant ook een doen, hoewel ik denk... Oh ja, toch wel. Zie je. Hoppakee. Zo. Hoppakee. Die en die. Chop chop. Dus nou is alles in ieder geval redelijk goed gedekt wat dat betreft. Ik weet niet of jij deze al hebt, maar ik hou niet van die nachtdingen omdat ik daar niet kan bouwen. Zo. Zie je, ze beginnen al te klagen dat er geen politiebescherming is. Dus die ga ik eerst even verzorgen. Klein politiebureautje. Nou, die dekt het hele gebied wel. Brandweer. Hoppakee, dat lukt ook. Ziekenhuis, ziekenhuisje. Ja, voor nu is dat wel genoeg. Crematorium hier, crematorium daar. En scholen. Scholen zijn belangrijk. Ik denk niet dat we daar gisteren lang bij stilgestaan hebben. Als we geen scholen hebben, worden ze niet blij. Zo, hier ook een. Heb ik daar nog ruimte? Ja, hoppakee. Dit is de lagere school. Dan hebben ze ook graag een middelbare school. Nou ja, ik ben de beroerste niet. Daar ga ik even een verlenging voor maken. Deze kant op. Kan gelijk straks de kustweg aangebouwd worden. Waar is die school gebleven? Hier zo. Zorgen dat ze kunnen pissen. En doortrekken en zo. Hoppakee. Nou, die is zo scheef als een totter. Als ze nou helemaal blij willen maken, dan zetten we er ook nog een universiteit neer. Oh, kijk eens even. Happy campers. Waarom gaat mijn industrie niet zo hard? Meer woonruimte nodig. Nou, en nu kun je gaan bouwen. Snap je? Dus 20. Hoppakee. Hoppakee. Nu ga ik hoogbouw gebruiken in dit gedeelte. Dat doe ik even zo. Kijk, ze bouwen, joh. Dat gaat mooi. Dat is jekko's. Dus... Jij ziet ook wat ik zie, denk ik. Hoppakee. Nou, laten we maar eens even gaan. Ik sluit hem eerst even af, Joost. Deze eerste video. Ik hoop dat je er wat aan hebt.